fantasie. Je kunt dat een beetje verzinnen waar het over gaat. Maar ik haal het een beetje met. Dat is een muziekstuk met allemaal Limburgse volksliedjes. Daar zit bij Waar een bronsgroen eikenhout. Dan hebben we nog het nummer Wat zijt gij daar gaan halen? Wie kent het niet? Er zit ook nog een nummer in. Als het te Brussel regent, nou dat zal ons in principe worst wezen, want het regent hier al keihard vandaag. Er zit ook in De Wever van Stramprooi. Ja, dat staat in het muziekstuk De Wever van Stamprooi. En ik heb op internet zitten zoeken, kan ik, op de computer. En daar staat overal Stramprooi, dus ik had ervan gemaakt vanuit dat hij dat bedoeld heeft. En heel toevallig, Stramprooi, gemeente Weert, heel toevallig zitten hier mensen vlak daar uit de buurt. Van Zuid komen ze naar dit concert, mensen. Want als je in Weert een beetje rechtsaf gaat naar Budel, nee linksaf, Rolly, naar Budel, dan ben je ook zo bij de Belgische grens en dan ben je ook direct in Hammond-Achel. Er zien mensen hier uit Hammond-Achel. Nou, hè, dan lult het er niet meer, hoor. Even gauw nog over dat nummertje daar. Er komt ook nog een volksliedje langs. Er kwamen 2 koningskinderen. Hebben ze denk bedoeld 3 koningskinderen? Want koningskinderen, Vincent, dat zien een prins en een prinses, heel erg goed. En dan bedoelen ze natuurlijk prins Vincent, zijn koningskind. En dan hebben we nog de jeugdprins. En we hebben nog de jeugdprinses, dus toch het dat over. Als laatste komt er ook nog een onze vaderachtig iets in. En dat hebben we gedaan omdat we natuurlijk vanavond allemaal de avondmis hebben moeten missen. En een fijn denken onderhand nog even een stukje onze vader. En er zit ook nog een stukje in, een beetje kattige tekst. Meisjes, houd uw rok bijeen, want anders toont ge uw kromme been. Nou, je snapt al wel dat ik in het lang ben vandaag. Alle gekheid op een stokje. Kees Vlak, de componist van dit nummer, ik mag Kees zeggen, dan wil met dit nummer het Limburgse heuvellandschap uitbeelden. En dan moet je dadelijk maar eens luisteren naar de trompetters. Het lijkt alsof de trompetters zo boven op een heuvel staan en wij in het dal, niet in het diepe dal, nee, gewoon wij in het dal beneden. Wij huren dan zo'n beetje echo-effecten van die trompetters van boven. Maarten, ik ga bijna naar beneden. Dames en heren, heer Olly aandacht voor Harmonie de Vriendenkring met het nummer Limburg Fantasie.